Dag allemaal, welkom. Anne Klemmelman hier. Onze website is www.cvowi.eu, Church Without Walls International. We zijn deel van een wereldwijd netwerk van huiskerken. En heb je daar belangstelling voor, wil je er meer over weten, gaan naar onze website. Kun je goed Engels, dan is er een andere website waar ook heel veel artikelen en video's en dergelijke staan over huiskerk, wat het is en waarom. Ook op onze website kun je veel erover vinden. De andere website is cvowi.org in het Engels. Goed, maar de video vandaag, ik wil het hebben met jullie vandaag over Habakkuk en wat we kunnen leren van Habakkuk. Zeg je Habakkuk, waar is dat ook alweer? Wel, Habakkuk is een van de kleine profeten aan het eind van jouw Bijbel. Na Nahum en wat komt erna? Habakkuk, komt Zefanja enzovoort. Het zijn maar drie hoofdstukken. En misschien denk je van, nou, ik lees dat niet zoveel, die kleine profeten. Ik eigenlijk ook niet. Maar van de week zat ik dat te lezen en ik denk van, wauw. Habakkuk leefde in de tijd zo ongeveer 600 jaar voor Christus. Denk je, maar zoveel is er niet veranderd. Hoe hij leefde en wat hij om zich heen zag. En hoe het vandaag de dag met ons is en wat wij om ons heen zien. He, het was zo dat koning Josia was koning geweest, een goddelijke koning. En hij wandelde in de wegen van de Heer. Dat staat in de Bijbel, hij keerde niet naar rechts, niet naar links. Maar hij gehoorzaamde de Heer. Hij reformeerde heel veel in het land. En op dat moment Juda en Benjamin volgden de Heer. Dus heel vaak was het afhankelijk van de koning die er was, of ze de Heer volgden of niet. Maar Josia was weg en er kwamen andere koningen. En dat waren slechte koningen en ze volgden niet in de wegen van de Heer. En het volk volgde die koning en hun verbond wat ze met God hadden, dat verbraken ze. Dat gelde gewoon niet meer en ze deden wat ze maar wilden. En er kwam geweld en opstand en noem maar op en alles slechte wat de mens kan doen kwam in het land. En Habakkuk ziet dat allemaal en hij verwondert zich en vraagt zich af hoe dat allemaal kan en of God er niet wat aan gaat doen. Hoofdstuk 1, beginnen we mee. Hij zegt, hoe lang, Heer, roep ik om hulp en gij hoort niet. Schreeuw ik tot u, er is geweld en gij verlost niet. Waarom doet gij mijn ongerechtigheid zien en aanschouwt gij ellende? Ja, onderdrukking en geweld zijn voor mijn ogen. Er is twist. En tweedracht verheft zich, het twist, ruzie, tweedracht, scheiding tussen mensen. Ik denk, wauw, dat zien we dat vandaag de dag ook niet. Om sommige dingen, zoals bijvoorbeeld coronavirus en of je wel of niet laat vaccineren, noem maar op. Er is twist en tweedracht en niet alleen onder degenen die God niet kennen. Helaas ook onder degenen die hem wel kennen. Hij zegt, oké, de wet verliest haar kracht, nimmer komt het recht tevoorschijn. De goddeloze omsingelt de rechtvaardige. Hij doet als het ware een klacht naar God en hij is een beetje wanhopig. En hij begrijpt niet waarom God daar niet wat aan doet. En misschien heb jij dat ook wel. Misschien is dat niet alleen dat je denkt van nou de wereld om ons heen die gaat kapot. En waarom doet God er niet wat aan? Zoveel problemen, zoveel slechte dingen. En alles wat tegen de Bijbel ingaat, dat wordt in het licht gebracht. En dat wordt aanbeden bijna en dat wordt omarmd. Onrecht enzovoort. Waarom doet God er niet aan? Waarom gaat hij niet wat doen als hij toch God is? En dan geeft de Heer een beetje een antwoord erop. En dan zegt hij in vers 5. Kijk naar de heiden, let op, verbaas je. Want ik doe een werk in je dag dat je niet zou geloven wanneer het verteld wordt. En dat is een tekst die we graag willen horen. Denk, oké, God doet het werk in onze dagen. Dan denk ik, iets fantastisch, iets geweldigs. En dat is ook zo, hij is ook een werk in onze dagen aan het doen, maar hij doet het werk vooral in de harten van mensen. Hij wil ons meer maken zoals Christus. Maar hier, in het geval van Habakkuk, wat daar gebeurde, dan zegt God verder, de vader in vers 6, van zie, ik ga de Galdeën, die verwek ik, dat is een grimmig, omstuimig volk, en dan zegt ik ga de Galdeën gebruiken om Juda eigenlijk te straffen vanwege hun zonde. Dus hij gebruikt een goddeloze land, een godloze natie, om zijn rechtvaardigheid uit te oefenen. En daar snapt Habakkuk helemaal niets van. En dan zegt hij, hoe kan dat nou, Heer? Hoe kan dat nou? Hij gelooft min of meer dat God zich heeft teruggetrokken uit de aarde en dat zijn woorden vergeten zijn en dat zijn hand niet zichtbaar is van God. Bent u nog steeds in de controle van alles? En misschien dat jij dat ook kan denken. En wat ik zo geweldig vind aan Habakkuk, dat hij het gewoon zegt, dat hij het gewoon noemt. Dat hij niet denkt, oh nee, zo kan ik niet praten tegen God. Maar hij doet het gewoon, want hij kent hem. Maar hij vraagt zich alleen af, hoe kan het dat er niet wat gebeurt? En dan zegt God, oké, het visie die je komt, ik doe een werk in je dagen enzovoort.
En dat zegt hij verder, even kijken, waar dat staat, dat het werk voor later is, die visie, dat hij niet verloren zal gaan. Oh ja, dat is in hoofdstuk 2. Nee, wat er eerst gebeurt, oké, God zegt dus wat hij gaat doen, dat hij de Galdeën gaat gebruiken, hij begrijpt het niet. En dan zegt hij in hoofdstuk 2, zegt hij, oké, maar ik wil gaan staan op mijn wachttoren, ik wil mij stellen op de wal en ik wil gaan uitzien naar wat hij tot mij spreken zal. Andere vertaling zegt wat hij binnenin mij spreken zal en wat ik moet antwoorden op mijn klacht. Dus hij komt even tot rust. Zegt, ook al begrijp ik het niet, ik begrijp niet wat God nu zegt en wat hij wil gaan doen. Maar oké, ik moet even de rust nemen, ik moet de tijd nemen om stil te zijn, om op mijn wachttoren te staan. En ik wil uitzien wat, naar wat hij tot mij en in mij zal spreken. En dan antwoordt de Heer, want dat doet hij. Als jij dat doet en je neemt de tijd, hè, om de dingen waar je vragen over hebt, die je niet begrijpt, waarom dit en dat is, waarom dit en dat in jouw gezin is, in jouw familie, in jouw land. En je vraagt, geeft hij er nog wat om? Ik bid al zo lang, doet hij er wel wat aan? Wees stil. Wacht op hem. Zet aanbiddingsmuziek op. En ga wachten tot wat hij tot jou spreekt in jouw binnenste. En toen antwoordde de Heer van, schrijf het gezicht op. Zet het op tafelen. En wel, dan zegt hij, oké, het gezicht wacht nog. Er is een bestemde tijd voor. Die tijd is nu nog niet. Hè, maar het komt zeker. Komen zal het gewis en uitblijven zal het niet. En dan zegt hij later dat hij inderdaad de Galdeën ook zal oordelen voor al het slechte wat zij gedaan hebben. Maar in vers 4, hoofdstuk 2, dan zegt de Heer, maar de rechtvaardige zal door zijn geloof leven. Wow. Paulus die haalt dat ook aan in Romeinen 1, vers 16 en 17, dat de rechtvaardige zal leven door geloof, staat daar. Maar hij haalt deze tekst aan, waar staat de rechtvaardige zal door zijn geloof leven. En dat is het wat het is, hè. Habakkuk zou leven door zijn geloof, door wat hij hoorde van de Heer. Dat de Heer zei, oké, het wordt geoordeeld, maar het komt allemaal goed. Uiteindelijk zal ik alles recht maken en zal ik, want ik ben rechtvaardig. En de rechtvaardige zal leven door zijn geloof. En dat is niet alleen geloof in God, dat is ook geloof. Maar Bijbels geloof is dat je hoort van God en dan heb je vrede in je hart en in je ziel en in je denken. En dan weet je, oké, ik heb van God gehoord, dat gaat hij doen en daar vertrouw je op. En zo wandel jij in jouw leven. Zo leef jij je leven. Je wandelt door het geloof, door jouw geloof. Zo ga jij je leven door. Oké, en dan zegt hij verder vers 14, dan gaat Habakkuk kijken niet alleen meer naar wat er om hem heen gebeurt. Dan gaat zijn blik van naar beneden gericht zijn op boven, op wat hij weet van God. Hij zegt, oké, de aarde zal vol worden van de kennis des Heren, gelijk de wateren de bodem van de zee bedekken. En dan haalt hij aan hoeveel God allemaal is en dan zegt hij in hoofdstuk 3, oké, zijn majesteit bedekt de hemelen, zijn aarde is vol van zijn lof. Er is glans van zonlicht, lichtstralen heeft hij aan zijn zijde. En in vers 13, gij trekt uit tot redding van uw volk, tot redding van uw gezalfde, zegt de Nederlandse Bijbel. Maar de Engelse Bijbel zegt, tot redding door u of met uw gezalfde. Gezalfde met een hoofdletter. Dat verwijst naar Jezus, hij was de gezalfde, de anointed one, de Christus. Uiteindelijk profeteert hij hier dat er een redding komt, doordat God Christus zal gebruiken tot redding. En dus van dat hij helemaal hopeloos was en niet wist wat er gaande was in zijn wereld. Waarom doet God niet wat aan deze situatie? Er is twist, er is tweedracht. Waarom grijpt u niet in? En wat hij dan gaat doen, dan zegt hij, ik zet mij op mijn wachttoren. Ik wil horen wat hij tot mij te zeggen heeft. En dan hoort hij van God en hij krijgt een visioen. En God zegt, dat en dat gaat gebeuren. Hij zegt, oké, het is voor een bestemde tijd. Het is niet nu, maar het zal zeker komen. En dan is zijn blik van naar beneden te kijken, naar wat er om hem heen allemaal gebeurt. Dingen die hij niet snapt en de vragen die hij heeft aan God. Dan kijkt hij omhoog en dan kijkt hij naar wie God is. Dat de aarde vol is van lof. En lichtstralen heeft hij aan zijn zijde. En dat God uittrekt tot redding van zijn volk en tot redding door middel van zijn gezalfde. En dan zegt hij de bekende verzen die we allemaal kennen, vanaf vers 17. Dit is zijn conclusie. Zegt hij, ook al zou de vijgenboom niet bloeien, ook al is er geen opbrengst aan de wijnstok, ook al zou de vrucht van de olijfboom teleurstellen en zou de akkers geen spijs opleveren, ook al zouden de schapen in de kooi verdreven zijn en zijn er geen runderen in de stallen meer, nochtans zal ik juichen in de Heer en ik zal jubelen in de God van mijn heil. Want hij weet, God is zijn heil, God is zijn verlossing en het leven waar je nu leeft is maar tijdelijk, je leeft al in de eeuwigheid. En al de dingen die God beloofd heeft in zijn woord zijn waar.
En die zullen uitkomen en hij zal hij doen. Dan zegt hij, de Heer is mijn kracht. Hij maakt mijn voeten als die der hinden. En hij doet mij treden op mijn hoogte. Dus van laag te zijn en zijn blik naar beneden te hebben, komt hij tot rust, neemt hij de tijd om van God te horen. En de rechtvaardige zal leven door zijn geloof, door wat jij hoort van God. Zo leef jij je leven. Je zal je leven niet, moet je niet leiden door het geloof wat een ander heeft. Wat hij denkt en heeft gehoord van God. Ga dat niet kopiëren. Ga zelf de tijd nemen om van God te horen. En leef zo je leven en maak daarop beslissingen. En als je dat goed doet, komt het allemaal goed. En dan maakt het niet uit of je niet naar de winkel kan, bijvoorbeeld zoals nu. He, of dat je dingen niet kunt kopen of niet op reis kunt gaan of weet ik veel wat. Hij zegt hier, al zouden vijgenbomen niet bloeien enzovoort. Al die dingen die je normaal gesproken graag ziet en meemaakt. Zeg, het maakt allemaal niet uit. Nochtans zal ik jubelen in de Heer. Hij is de God van mijn heil. En hij doet mijn voeten als, hij maakt mijn voeten als die daarheen en doet mij treden op mijn hoogte. Dat kunnen we leren van Habakkuk. Kijk niet naar wat er om je heen gebeurt. Je mag vrijmoedig zijn. Je mag God vragen als je dingen niet begrijpt. Waarom hij niets doet. Maar God doet uiteindelijk wel wat. Ook al duurt het wat langer dan je misschien denkt. Maar al zijn woorden zijn waar en amen. En wat hij beloofd heeft in jouw leven te doen, dat zal hij ook zeker doen. Maar laat hem de God zijn van jouw heil en verheug je in hem. Tot de volgende week. Dag.